Een huis is meer dan muren en een dak. Het is de plek waar je thuis komt, waar kinderen opgroeien, waar je oud mag worden in rust. Voor steeds meer mensen is dat niet vanzelfsprekend, omdat de politiek jarenlang koos voor beleggers, voor torenhoge huren, voor hoge belasting op sociale huur. In plaats van echt te investeren, kreeg steeds iemand anders de schuld. De zogenaamde scheefwoner, de statushouder, de ander. Maar de wooncrisis raakt ons allemaal, jong en oud, huurder en koper. Samen kunnen we dit veranderen. Als we kiezen voor partijen die de volkshuisvesting in ere herstellen. Door fors te investeren in betaalbare woningen en alle huren reguleren. Als we kiezen voor politici met lef en visie om de hypotheekrenteaftrek af te bouwen. Voor politici die wel investeren in de nieuwbouw van sociale huur. Laten we samen optrekken. Laten we samen zorgen voor een thuis voor iedereen. Laat je stem horen op 29 oktober.